Door het feit dat we samen in de klas zitten, komen we in contact met veel meer talen. Dat is waar, hè? Ja. Ik heb daar juist in Turks, dank je wel eens gezegd, dankzij Ezra. We gaan vandaag opnieuw eens nadenken over onze talen. Wat gaan we doen? Jullie krijgen allemaal een A3-blad van mij. En daar ga je je silhouet op tekenen. Want je gaat met één taal beginnen. Bijvoorbeeld, ik zou met Nederlands beginnen. En ik ga die taal een plekje geven in mijn lichaam. Waar zit die taal vooral? Zit die vooral in mijn tenen? Of zit die in mijn buik? Of in mijn hoofd? Of misschien zit die vooral in mijn hart? De Nederlandse taal. Ik ga die taal ook een kleur geven. Ik kies één kleur. Die taal, wat betekent die eigenlijk voor mij? Voel ik die taal aan? Is dat een taal dat ik koud vind? Waar ik eerder negatief over ben? Of is dat een taal die ik warm vind, die ik heel belangrijk vind? En afhankelijk van mijn gevoel over die taal, ga ik kiezen hoe ik op dat plekje die taal ga inkleuren. Frans, dat zit in mijn mond, omdat ik die taal veel gebruik. En ook hier, dat zit in mijn voedsel, omdat ik dat veel gebruik, maar ik haat Frans. Dus daarom heb ik het ook wel geprikt. Nederlands is ook een deel van mijn hart, omdat mijn vrienden, zij spreken veel Nederlands en ja, ik vind ze leuk. Soms heb ik in mijn oren gedaan en een stuk in mijn hersens, omdat ik in de garage veel Pools hoor, dat ik ook sommige woorden kent en sommige scheldwoorden ook. Soms maken ze ruzie. Ik niet te horen. Bulgaars heb ik ook in mijn oren gedaan, omdat ik daar in de garage ook Bulgaars hoor en ook in. Bulgaars en Turks verwisselen ze altijd. Hier aan mijn schouder, mijn arm, heb ik rood van Rusland. En dit moet eigenlijk groen zijn van Bulgarije, want Russisch en Bulgaars, dat lijkt een beetje op elkaar. En mijn arm ook. Hier heb ik ook nog eens Bulgarije. Aan mijn hart. En Engels zou eigenlijk in mijn hoofd moeten staan, want Engels gebruik ik vooral als ik spelletjes speel, gamen. En je speelt online tegen andere mensen van de wereld, dan gebruik je meestal Engels. Hier heb ik een taal buiten mijn hoofd dat ik graag zou willen leren, en dat is Chinees. Ik heb ook nog in mijn hart hartjes getekend. Het is niet echt een taal, maar ik ben al naar Ghana geweest en mijn oma die spreekt Chu, een andere taal, en die kon ik zelf niet verstaan, daarom dat ik eigenlijk gebaren moest geven, gewoon lief lachen en soms een keer een woordje erbij steken in Chu of in het Engels. Onder mijn oksels heb ik Chu gestoken, omdat oksels zacht zijn, denk ik altijd. En ik heb dat ook een beetje in mijn haar gestoken. Ook heb ik Engels een beetje in mijn haar gestoken. Dan hier in mijn handen heb ik sms gestoken, omdat ik dat wel leuk vind. En als ik sms met gsm, dan is dat ook meestal dat ik dan in mijn handen. Dan in mijn benen heb ik blauw getekend. En dat staat voor rap. Reptaal. Dat is zo heel snel. En ik vind dat echt wel leuk, want ik heb dat ook in mijn benen gestoken, omdat ik direct altijd zin heb om te dansen. Ik vind het leuk, was. Geen speciale taal, maar toch, ik gebruik het vaak. Kosovaars heb ik in mijn hoofd gestopt, omdat mijn vader Kosovaars is. En vooral de kant van mijn vader zijn familie is Kosovaars. En Rusland heb ik in mijn buik gestopt, omdat het een groot land is. En sommige woorden heb ik er moeilijk mee om te zeggen. Ik heb ook België in mijn... Vlaams. In mijn hand gestopt, omdat het handig is dat ik het kan. En als ik niet kon, heb ik het moeilijker mee om te praten met jullie. Ik heb... ik heb Joegoslaafs in mijn schouder gestopt. Het is ver van mijn hart, omdat vroeger was Kosovo Joegoslavië. Maar de mensen zijn in opstand gekomen om zelf een land te hebben. En daarom is Kosovo nu eigen land geworden.
Ik heb hier Bulgarije hier gezet, dicht bij Rusland, omdat we vaak sommige dingen heel erg hard op elkaar lijken. Ik heb Turks bij mijn voet gestoken, omdat ik vind het een heel mooie taal. Ik wil het ook leren, maar als ze boos zijn, als ze dan Turks gebruiken, vind ik het een grove taal. Niet slecht bedoeld. Het rood, dat staat in mijn hart, omdat dat eigenlijk... ik hoor dat op de straat veel. Ik heb eigenlijk heel veel vrienden hier uit Gent. En het zit ook in mijn hoofd, omdat het is wel een taal waar ik soms een keer moet over nadenken, omdat het helemaal iets anders is dan het gewone Vlaams. West-Vlaams, dat is hier groen naast mijn hart, omdat... heel mijn familie komt eigenlijk uit West-Vlaanderen en thuis, zowel bij mijn mama als bij mijn papa, wordt er eigenlijk West-Vlaams gesproken, bruin, omdat mijn papa die woont in Antwerpen. En ik vind het ook niet zo'n mooie taal. Ik spreek het niet echt veel en ik kan het ook niet zo goed, maar... Makiba, dat is mijn beste vriendin, ook een van mijn BFF's. En zij spreekt heel vaak Engels en ik vind het een super mooie taal.